Technologische vooruitgang ontspruit aan de wil om comfort te bieden. Dat geldt zowel voor onze interieurs als voor onze auto's. Nu ja, wat is de exacte definitie van comfort? Wel, volgens Ford is dat in de eerste plaats een vorm van rust achter het stuur. Met de wetenschap dat je een soort van bescherming hebt rond jou. Neem nu de Lane Keeping Aid. Dit systeem maakt gebruik van een camera om de wegmarkeringen te scannen. En als de auto deze markeringen overschrijdt zonder dat de bestuurder de richtingaanwijzers heeft ingeschakeld, beschouwt de Lane Keeping Aid dit als een onopzettelijk manoeuvre. En vervolgens geeft het systeem een licht drukje aan het stuur om de bestuurder ertoe aan te zetten om terug naar het midden van zijn rijstrook te sturen. Simpel en efficiënt. En een andere toepassing van deze filosofie is het Active City Stop systeem. Hier scant een radar de zone voor de auto om een eventuele voorligger te detecteren. Als die trager rijdt of afremt zonder dat de bestuurder van de Ford reageert, gaat het systeem ervan uit dat er een aanrijding dreigt en zet het indien nodig een automatisch remmanoeuvre in. Het Active City Stop systeem werkt bij snelheden tot 30 km per uur en voorkomt kleine aanrijdingen die vaak geen lichamelijke letsels, maar meestal wel financiële schade veroorzaken. Comfort betekent ook gebruiksgemak en dan vooral wendbaarheid. En wie wendbaarheid zegt, zegt manoeuvreren. En om de parkeermanoeuvres te vergemakkelijken, heeft Ford de Active Park Assist ontwikkeld. Dankzij zijn ultrasone sensoren tast het systeem de parkeerplaats af om vervolgens de auto autonoom in te sturen. De bestuurder hoeft alleen nog te remmen en gas te geven. En de auto doet de rest. Een mooi voorbeeld hoe comfort en veiligheid hand in hand kunnen gaan. En dat is ook het geval met het systeem dat Ford heeft ontwikkeld onder de naam Sync. Via dat systeem kan je heel wat functies bedienen met je stem. Bijvoorbeeld de telefoon. Is naar huis bellen. Telefoon. Telefoon, geef een commando. Kate Moss. Ja, duidelijk weer niet thuis, hè. Muziekjes spelen. USB. USB, geef een commando. Life ain't enough for you, legendary Tiger Man. Voilà, perfect. En daarmee blijft één veiligheidsprincipe centraal. Nooit het roer loslaten. Yeah.